Wij hebben een raadsbrief gekregen van het college waarin staat dat er een initiatief bij het college is aangemeld om 850 woningen te gaan bouwen op de kasteellocatie. En wij hebben als raad, als gemeenteraad, in het verleden allerlei kaders afgesproken, zeg maar voorschriften gemaakt, waarin staat dat dat een natuurgebied moet blijven waar maximaal 100 woningen kunnen worden gebouwd. Wethouder Julius Lindenberg gaf in het debat aan dat hij op 14 oktober heeft gesproken met verschillende projectontwikkelaars. En dat hij zich graag laat verrassen door hun plannen. Ook al komt erin te staan dat er 850 woningen kunnen worden gebouwd in strijd met het huidige bestemmingsplan. Zo'n belangrijke toezegging op eigen houtje zonder de gemeenteraad te informeren, daar stoorden meerdere partijen zich aan, waaronder de PVV. Ja, dat vind ik niet goed, want eigenlijk zou de eerste vraag naar de raad toe moeten zijn van wilt u vasthouden aan het feit dat dit een natuurgebied blijft of vindt u het goed dat daar projectontwikkeling kan plaatsvinden, dat daar 850 woningen kunnen worden gebouwd. Dat is de eerste vraag die gesteld moet worden. En de wethouder geeft nu aan dat deze initiatiefnemer plannetjes mag gaan maken en dat de raad overtuigd moet kunnen worden. Ja, dat vinden wij de verkeerde volgorde. Ik denk dat de mensen in de stad gewoon willen weten of dat een natuurgebied blijft of dat er gebouwd gaat worden. Nou zegt de wethouder, de plan is heel prematuur, het was een oriënterend gesprek. Er is nog niks toegezegd, ook vanuit de gemeente. En dat dit doorgaans de werkwijze is. Ja, maar als een plan zo afwijkt van de kaders die wij als gemeenteraad hebben ingesteld, dan vind ik dat het eerste wat je moet doen is naar de gemeenteraad stappen en vragen, wat vinden jullie hier nou van? Kunnen wij verder gaan met die gesprekken met deze mensen? Of heeft het helemaal geen zin? Want er wordt capaciteit en geld voor vrijgemaakt om die gesprekken te voeren. Er moeten allemaal mensen aan het werk gezet worden. Dit past helemaal niet in de plannen die wij hebben vastgesteld. En vanuit de PVV gezien, 850 woningen rondom het kasteel, kan dat? Nou, wij denken dat dat niet kan als je de natuur daar in stand wil houden. We zijn op zich wel voor woningbouw, maar ik denk dat dit volume, deze aantallen, dat dat niet kan als je dat ook een natuurgebied wil laten zijn. Wethouder Julius Lindenberg wilde na afloop van het debat niet voor de microfoon reageren. Wel zei hij tegen de gemeenteraad snel een vervolggesprek te willen met de projectontwikkelaars.